Genomineerd als Hellema Notaris Ondernemer van het Jaar. Simon Jellema. Ken je dat? De eerste mooie lentedag. Je stapt in de boeten, je vierde de zinnen op je hoed, op je hollen. Heerlijk is dat. Geweldig. Ik ben Simon Jellema, zoon hier, directeur van Powerfield in Dokkum. Wij geloven in zinnenergie. En daarom ontwikkelen wij zinnenparken in binnen- en buitenland. Waarom zinnenergie? Ja, waarom net zo'n jaar zeggen? De fossiele brandstoffen rek je op. De olie en gas, dat nooit grens, Rusland of Saoedi-Arabië komt of waar dan ook. Het rekt op, het is versmargend. En de zinnen is er altijd. De zinnen kwam nieuw dek op. Er zullen morgen ook opkomen. En dan komen er 4 miljard hier het goed is. Dat is een heel schoft. En ik heb ook een beroep van mij snel. Dus geen energie. Waarom zitten wij in Noord-Oost-Friesland? Ja, wij zitten in Dokkum, we hadden de ruimte. Ik kom uit de omgeving. En er zijn mensen die gemotiveerd zijn om uit mij te werken. En de gemeentes werken goed, maar het is een prettig ondernemersklimaat. En wat u betreft hoeven we daar echt net bij. En er komt nog een centrale as, dus wat willen we nog meer eigenlijk? Ja, mijn concurrenten in deze ben ik zelf net bekend mij. Ik heb begrepen dat hier een hele berg keimelk op een heel milieuvriendelijke manier. Vind ik een bijzonder goed initiatief. En de Orenpartij, dat is een milieuvriendelijke campingachtig iets. Vind ik echt een heel mooi initiatief. Wat u zo oorzaakt, ja, wij melken de zin in plaats van kei. En hoe we dat krijgen, melk van de fabriekje, maar dat weet ik niet. Maar ik wens ze wel alle succes daar. Wat zijn mijn ambities? Ja, ambities. Ik zou graag zien in ieder geval dat Nederland een stuk duurzamer wordt. De fossiele brandstoffen gewoon helemaal niet meer nodig in. En dat is ook niet meer nodig. We kunnen wel met zin houden. Dus waarom broeken we dat net gewoon? En ik wil daar graag een rol in spelen om de wereld eigenlijk een beetje beter achter te laten dan dat we erin komen binnen. Dus vergroenen.